Fijn dat u gekomen bent. Natuurlijk vinden we het fijn als de kerk helemaal vol is. En is het fijn dat u op het programma hebt kunnen lezen wat de macht van koning voetbal is. Daarom bent u allemaal dapper dat u toch gekomen bent. Ondanks dat die koning vandaag hier in deze omgeving toch ook alweer aardig wat zal opeisen. Dankbaar zijn we elkaar weer te kunnen ontmoeten. Op deze zondag zouden we gezegd dat we af en toe de zon zouden zien. Dat is het, dacht ik, niet zo ver van gekomen. Een paar kleine stukjes blauw op deze grijze dag. Maar ik hoop dat we samen in deze dienst zullen ontdekken dat een dienst waarin het orgel wordt bespeeld door Martin, een feestelijke dag voor hem, zijn moederjaren vandaag. Op een dag waarop Adrie dit koor dirigeert, dit mannenensemble en zijn dochter Renata bij ons is. Een dag waarin de stukjes blauw zomaar van binnen hier in de kerk te ontdekken zijn. Fijn dat we elkaar kunnen ontmoeten. Laten we in stilte een zegen vragen en daarna de dienst beginnen zoals we dat gewend zijn. Onze hulp en onze verwachting staan in de naam des Heeren. Die hemel en aarde geschapen heeft, die trouw houdt van generatie op generatie en die nooit loslaat wat zijn hand begon. Genade zij u en vrede van God onze Vader en van Jezus Christus zijn Zoon door de Heilige Geest. Amen. We gaan weer met de herzingen, Psalm 118, het eerste, het elfde en het veertiende vers. Een paaslied, geschikt voor elke zondag. De steen die door de tempelbouwers verachtelijk was, het raadsel zegt. En het veertiende, gij zijt mijn God, u zal ik loven. Thank you.
en willen nu samen bidden. Gedenk niet meer aan het kwaad dat wij bedreven. Maar gedenk aan ons, zoals dat zo even hoorde zingen. Almachtige God. U danken we dat we op deze zondag rondom het woord van u samen mogen komen. U bidden we. Geef dat we zingend, spelend en luisterend woorden van u mogen horen die ons hart raken. En we vragen u, wilt u geven dat we niet alleen voor onszelf hier zijn, maar ook voor de mensen die we deze nieuwe week in ons levenspad tegenkomen. Die het misschien zo nodig hebben om ook woorden van u te horen die hen kunnen bemoedigen. Daarom vragen we, geef dat we niet alleen voor onszelf mogen luisteren, maar ook met het oog op allen die we in deze nieuwe week mogen ontmoeten. Zegen gij een ieder die een belangrijke bijdrage mag leveren in deze dienst. Geef Heer dat we daaraan kunnen horen, dat ook zij niet alleen met hun handen en hun hoofd, maar ook met hun hart de boodschap mogen doorgeven. Zo willen we u danken. Zo willen we u bidden. In Jezus' naam. Amen. Thank you.
Enkele versen uit Psalm 16. Dit is er een van David. Hij heeft er meer dan 70 geschreven. Maar zoals wij ook allemaal onze favorieten hebben, liederen die vaak naar boven komen,
die je soms ook bij bepaalde gelegenheden pas echt hebt leren waarderen. Zo had ook David van die meer dan 70 psalmen er een paar die voor hem favoriet waren. Dat waren 16 en psalm 61 tot en met 66. 6 psalmen met hetzelfde opschrift, miktam, Hebreeuws woord, wat moeilijk te vertalen is in deze vertaling met een stil gebed, zit een Hebreeuwse stam in het werkwoord, bewaren, apart zetten, favoriet, 1 van de top 10. Luther vertaalde dat met een gouden kleinoot. Een kostbaar geschenk dat je in een speciaal, mooi, bijzonder doosje bewaart. Dat staat er boven deze psalm. Ik lees u vanwege de tekst, vers 8b, kom ik straks wel op terug. In een andere vertaling dan voor u is afgedrukt, die ook mooi is. Maar straks begrijpt u wel waarom ik het uit deze lees. Ik loof de Heere die mij raad heeft gegeven. Zelfs 's nachts onderwijzen mij mijn nieren. Ik stel mij de Heere voortdurend voor ogen. En dan komt de tekst. Omdat Hij aan mijn rechterhand is, wankel ik niet. Daarom is mijn hart verblijd en mijn eer verheugt zich. Ook zal mijn lichaam veilig wonen. Want u zult mijn ziel in het graf niet verlaten. U laat niet toe dat uw heilige ontbinding ziet. U maakt mij het pad ten leven bekend. Overvloed van blijdschap is bij uw aangezicht. Lieflijkheden zijn in uw rechterhand voor altijd. Mijn zwakste plek. Daarover zingt David. En daar ga ik iets over zeggen. Maar nu gaan we eerst nog samen zingen. Gij die mij zeer kent, zo als ik ben. Psalm 139, het eerste, die mij ziet zoals ik ben. En het tweede, gij zijt zo diep vertrouwd met mij.
Lieve mensen, hij was een stuntman. En hij wilde nog eenmaal de kranten halen. Zijn laatste grote stunt. Aan beide kanten van de waterval liet hij een stelling bouwen. 50 meter hoog. En bovenop die stelling liet hij een koord aanbrengen. 100 meter lang. En hij had gezegd, ik durf met zo'n grote ijzeren staaf over deze diepte heen naar de overkant te lopen. Honderden mensen waren op de been. Het begin lukte. Halverwege stopte die zelfs even. Mensen dachten, hij aarzelt. Gaat hij terug? Maar hij ging verder. Kwam veilig aan de overkant. Maar tot verrassing van iedereen liet hij die lange ijzeren staaf zomaar vallen. En bleef staan. Hij had erop gerekend. Aan die kant had hij een kruiwagen neergezet. En in die kruiwagen een zak zand. Hij nam de microfoon. En hij zei tegen de mensen, ik ga nog een keer terug. Maar dan zo. Met die kruiwagen. En die zak zand. Hij deed er langer over. En de mensen stoten elkaar aan. En zeiden, dat lukt hem niet. Maar het lukte wel. En aan de overkant ging hij niet naar beneden. Tot verbijstering van iedereen bleef hij staan. Gooide zak zand uit de kruiwagen. Nam de microfoon. En zei, ik ga nog één keer terug. Wie van u durft nu in de kruiwagen? Het bleef lang stil. Niemand. Totdat, tot verbijstering van iedereen, zomaar tussen al die mensen door een jongetje liep, 11, 12 jaar oud, zeker niet ouder. Mensen probeerden het nog aan te vatten en vast te houden, maar dat lukte niet. En vlak voordat hij al een meter of twee de stelling opgeklommen was, was er nog één die hem aan zijn jas kon trekken. Jo, stop. Maar hij rukte zich los. Ging een paar meter door. En riep toen naar die man die hem zogenaamd wilde redden. Weet je wie dat is? De man met die kruiwagen. Dat is mijn vader. Hij kan het. Daarom durf ik het. En rustig liep hij verder. Ging in de kruiwagen zitten. Mensen hielden hun adem in. Maar ik kwam veilig aan de overkant. Dankzij zijn vader. Wat een vertrouwen. Wat een geloof. Wij begonnen vanmiddag onze dienst, zoals we dat gewend zijn. Wij spraken onze belijdenis uit in het votum dat we geloven in uw Vader in de hemel, die nooit laat vallen wat zijn hand begon. En
En we bidden zo graag. Onze Vader, die in de hemel leidt. En we zingen ook zo graag. Abba, Vader, u alleen. U behoor ik toe. Laat mijn hart niet koud zijn, Heer. Hoe komt het dan dat zo'n kind zoveel vertrouwen heeft in zijn aardse vader? Dat hij het gewoon aandoet, aandurft om over die pijnloze diepten heen zich te laten leiden? Veilige handen. Mijn vader kan het. Hoe komt het dat zo'n kinderlijk geloof, zo'n absoluut vertrouwen in de macht, de almacht van God, die ons over allerlei diepten in dit leven tot op deze dag heeft heen geleid, en van wie we elke zondag horen, hij laat nooit vallen wat hij in zijn handen heeft. Wij lazen een paar versen uit de psalm, een lied van David. David was een man met een bewogen leven. David was een man inderdaad met een prachtige carrière van herdersjongen tot koning. Maar vraag niet wat het hem allemaal gekost heeft. En wat voor moeilijke en soms diepe wegen hij heeft moeten gaan in zijn leven. En er waren ook dingen in het leven van David gebeurd die diep waren, aangrijpend waren. Zijn eerste huwelijk mislukt, niet door zijn schuld. Zij ging verder met een ander. Zijn tweede huwelijk niet goed begonnen. Had anders goed moeten. Kinderen. Twee kinderen verloren. Vrienden. Zijn beste vrienden. Verloren. David heeft een bewogen leven gehad. En zoals ieder mens dat heeft, ook een aantal zwakke plekken. Als je daarover met hem begon, ben je hem getrouwd. Ja, je eerste. Nee. Heb je ook kinderen? Ja. Hoeveel? Soms heb je dat, dat mensen soms dingen aan je vragen waar je liever niet op ingaat. Laten we het even over iets anders hebben. Zwakke plek. Maar in alle eerlijkheid heeft David ook moeten zeggen: ik heb ook wel schuld aan zwakke plekken in mijn leven waar ik liever niet meer over spreken wil, maar het is wel gebeurd. Psalm 32 bijvoorbeeld. Zegt hij eerlijk, ik heb er lang over gezwegen. Over die zwakste plek in mijn leven, die zonde tegenover God en tegenover mijn naasten. Totdat mensen zeiden, David heeft iets. Er is iets fout met hem, iets verkeerd. Hij heeft iets onder de leden. Hij is een levenssappend, staat er dan. Zijn krachten gingen zomaar ineens verdwijnen. Hij zweeg over zijn zwakste plek tegenover God, totdat daarover zingt hij in Psalm 32, totdat ik mijn zwegen ging verbreken en tot ik het kon uitspreken voor God. Dat was niet goed, dat had anders moeten. Uitspreken tegenover naasten, ik beleed voor u oprecht mijn zonde. En u omringt
mij met vrolijke liederen van bevrijding te verzorgen. Zingen. Dat was de gave die God aan David had gegeven. Zingen. Zingen maakt blij. Hij zegt het wel 4 keer in deze psalm. Zingen maakt blij. Een gave ook die je uit de mond haalt. Vraag het maar aan zijn eerste schoonvader zo. Als die een depressie had, niet meer zou zitten, dan moest hij met zijn hart komen en dan moest hij komen zingen. En langzaam maar zeker kwam zijn schoonvader uit de put. Gave. Als je moet zingen, was het dat? Waarom David overeind is gebleven? Was dat het geheim van zijn leven? Waarvan je moet zeggen, ja, zingen, dat hield hem staande. Of moet je zeggen, nee. Er was nog iets. Omdat u, niet alleen wat er gezongen werd, maar ook omdat u aan mijn rechterhand is, daarom wankel ik niet. Die vaste hand die mij vastgehouden heeft, en wie het vastgenomen heeft als ik wegliep. Een van de meest ingrijpende dingen in het leven van David was natuurlijk zijn gevecht met Goliath. Die man, geharnast, niet te ruimen. Zo'n man vroeger in een harnas, een soldaat, die had in zijn rechterhand een zwaard en in zijn linkerhand een schild. En verder, als het vizier gesloten was, was hij onaanraakbaar. Op één plaats na. Zijn rechterhand. Want die linkerarm, die was meestal te kort om helemaal die rechterkant van je te bedenken. Voor zo'n geharnaste man was de rechterkant de zwakke kant. En daarom zingt David: omdat u aan mijn rechterhand is, wankel ik niet. Mijn zwakste plek. God kent hem. Soms verbergen we die voor elkaar. Soms hopen we dat niemand er nog weer op doorgaat als ze merken, oh, dat praat je zeker liever niet over. Mijn zwakste kant. David zingt. Die wordt door u bedekt. David is maar 70 jaar geworden. En de laatste maanden van zijn leven heeft David op bed gelegen. En in 2 Samuel 24 kunt u lezen: er was toen in Israël een soort COVID-19. Een zeer besmettelijke ziekte. In korte tijd stierven toen in Israël 70.000 mensen door de pest. Geen mondkapjes, geen injecties, vaccins, geen handen wassen of wat ook. 70.000 mensen, kort daarna, is ook David ziek geworden. Laatste maanden van zijn leven, ziek op bed. Tijd om terug te bladeren. Psalm 16. Waarom hield ik het vol? Ik mocht zingen. En andere mensen leren zingen. Maar bovenal, God was aan mijn rechterhand. Misschien is dit zijn laatste psalm wel geweest. Als je met die gedachte de psalm voor jezelf vanavond nog eens doorleest,
dan zijn er wel heel erg versen waarvan je moet zeggen, ja, dat komt nog eens. Zijn laatste. En daarom ook zijn mooiste. Toch eindigt de psalm niet met, dit is het slot. Dit leven voorbij. Ik neem afscheid. Maar de laatste woorden uit deze psalm. Omdat u aan mijn rechterhand was. En omdat uw rechterhand naar mij was, is uitgestrekt. Daarom wankel ik niet. U maakte. En vanavond mogen wij tegen elkaar zeggen. U maakt aan ons het levenspad bekend. Misschien moeten ook wij nog door diepte heen gaan. Misschien dat Poetin nog dwazere dingen gaat doen dan die al deed. Misschien dat er allerlei dingen ook in ons eigen leven zorgen geven. Misschien bent u mantelzorger. Of misschien ben je al lang alleen. Maar hoe dan ook. Deze psalm eindigt met een stil vertrouwen. Uw rechterhand is naar mij uitgestrekt. Op deze eerste Lijdenszondag zeggen we tegen elkaar, dat is de doorboorde hand. De hand van de Heiland die zijn leven gaf, ook voor onze zwakste plek. En daarom kunnen we zeggen, hoeveel tijd God ons nog geeft. En misschien nog veel meer jaren als David hierna gekregen heeft. Kunnen we tegen elkaar zeggen. Er is een Vader. Onze Vader. In de hemel. Er is een Abba. U alleen. Hem behoor ik toe. Dan kunnen ook wij deze nieuwe week ingaan in een stil vertrouwen. Er zijn geen diepten waarin ik zal vallen. Hij houdt mij vast. Als ik maar weet dat hier mijn weg door u hier wordt bereid. En dat die weg, hoe moeilijk ook, mij nader tot u leidt. Als ik maar weet dat ook voor mij de Heer aan het kruishout stierf. En dat de Heiland ook voor mij een levenskroon verwierf. Als ik maar weet. Ook als op aard mijn droefheid wacht of kruis, dat ieder kruis mij nader brengt tot het eeuwig Vaderhuis. Nader tot u, nader tot u, als ik maar weet dat alles hier mij nader brengt tot u.
Zullen we samen danken, samen bidden. Heren, wij danken u
wij zingend staande worden gehouden. Dat u dat in het leven van David hebt gedaan. En eeuwen later ook nog door liederen van hem ons doet. Daar danken we u voor. Ook, o God, dat gij aan mensen de gave geeft van de muziek en van het lied, zodat we psalmen in de nacht kunnen zingen, omdat ik u verwacht. Zo willen we danken dat in deze wereld waarin zoveel diepe dingen gebeuren, in Israël, in Oekraïne, in de Gazastrook, maar ook in ons eigen land, de diepte van het vormen van een nieuwe regering, en misschien ook heel persoonlijk, de zorgen over de eigen gezondheid, of die van mensen om ons heen. Heere, we danken u dat u het bent die ons over alle diepten heen in het wagentje van uw woord en van het lied wil dragen. U bidden we, geef dat we met dit medicijn de nieuwe week ingaan. Wil ons allen bewaren. Uw zegen geven aan hen die deze diensten nog verder voorbereiden. Hoor gij onze gebeden. Dat vragen we u in Jezus' naam. Amen. Lieve mensen, we moesten er even aan wennen dat de dienst begon met die twee deuren die open gingen en Laudate ons verrast met een lied dat ze lopende zongen. Maar ja, als je Laudate heet, prijs hem, dan wil je natuurlijk ook graag aan het begin van een dienst de toon zetten. Nou, dat hebben ze gedaan. Mooi. Ook in de andere lieden. Dus even wennen voor Adrie. Geen grote koren meer. Kleine koren kunnen ook mooi zingen. En daar heb jij een hele bijdrage weer aan geleverd. Fijn dat het kon. Degene die zo vlakbij naast je zat, zit. Renate, één van de nummers die je speelde, dat zei je van tevoren, zachte regendruppels die over het aardrijk vielen. Het waren zilveren klanken. Bedankt voor wat je vanavond ons liet horen. En aan het orgel ben ik soms geneigd om met gesloten ogen te luisteren. Dat heb ik vanavond ook gedaan. En af en toe dacht ik, het is niet Martin, maar het is David. En ik hoor maar één instrument, dat zit er ook op. Fijn dat u er was. Wel thuis. En tot een andere keer. We zingen ons laatste lied. Thank you.
De Heere zegene u en hij behoede u. De Heere doet zijn aangezicht over u lichten en zijn u genadig. De Heere verheffen zijn aangezicht over u. Hij geeft.